Wil je nog iets buiten? Wil je nog iets buiten? Wil je nog iets buiten? Wacht even, hè, wacht. Ja, doe maar. Hé, maar wordt het sorry. Hier, jij zit... Wordt het staan Hey, niet op mijn schoenen, hè, James? Nee, fuck you. Wat doe ik dan? Zeg, een klein mensen kan daar nog bij, hè? Je spreekt meer uit dan dat erin zit. Wat zeg je, Dansje? Je spreekt meer uit dan dat erin zit. Alsjeblieft, kom, ik douwen dan. Kappen. Zal er al een klein bolletje van maken? Hey Chuck, je doet op Facebook, hè? Wat dacht je nou? Nee, ik doe het zelf. Bandje open. Hier zijn de dingen, wallen. Dansjes open. Johnny! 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 De wallen zijn er. Hij is hier al. Nee, altijd erin, hè, hoor.